dat ook een auto? Ja. Ook? Ja. Maar is dat een, volgens mij is dat een bepaalde, is dat een statement? Nou, die gebruikt voor de crossvurg, ja, voor de classic cross. We hebben weer funklassen erbij. We hebben 2 van die auto's gemaakt. En die heb ik er nou mee overgenomen met een paar man. Dus, En waarom heb je hem mee neergezet? Hè? ik schrik wat af. Ik verzet hem af en toe. Want in verband met, is dit Onveiligheid, het schrikt wat af. is het een linkerbuurt dan? Nee, dat valt wel mee. Ik dacht in Heide is het toch, dat is toch, toch Ja, moet het maar toch er vreedzame Er mensen? gebeurt overal wel eens wat, dus het schrikt wel. Meestal zet ik hem net in het hoekje, een tijdje doorgestaan en voor meer zet ik hem weer een nachtkant. En daar heb je er 2 van. Ja, daar hebben we er 2 van. Ja. De ene staat op Steegspeelweg. Ja. Ja, briljant. Ja. Maar dus hebben van de listen mende dat ze er maar even alle route niet moesten slaan en dat was eigenlijk niet de bedoeling. Oh, dus dat kreeg ze dan ook nog Ja, die op stond door en ja, waarom dat weet ik niet. Ze zijn ervan geschrokken denk ik, toen hebben ze maar gedacht van nou, houden we maar alle ruiten in. Dat is jammer eigenlijk, hij zag er gewoon goed uit. Ja, daar giet ze nog geen in je route maar in zetten en zo'n ding, hè? Ik denk dat ik K-glas bel. Oh, dus hij is nog verzekerd. Nee, dat is allemaal zonder kenteken. Dus, Hé, maar, want ik dacht eerlijk gezegd, we reden hier langs en toen zogen dat beter een goede buurt dan een lege schuur. Ja. Ik dacht, de meneer is een schuur aan het bouwen en die had op de een of andere manier het problemen gekregen met een vergunning of zo. Nee, helemaal niet. Nee, helemaal niet. Nee, ik zie hier een paar jaar aan het slopen geweest en toen hebben ze wel eens wat spullen weggehaald. En vandoor dat het eigenlijk is gekomen, ja. We hebben een paar boeven opgepakt, hier tegenover Hans ingebroken. Serieus? Ja. We hebben een goede buurtpreventie-app en wat boeven opgepakt. Dat de politie ingerekend en ja, vandaar dat idee kwam. Beter een goede buurt dan een lege schuur. Ja. Ik vind de slogan briljant. Ja, dat is goed. Ik ben Bas en ik spreek nu met Leon Jansen. Leon, vertel me even, wie ging dat met die boeven? Vertel het verhaal even. Het was in de wintermaanden volgens mij. Het was donker. En, Afgelopen jaar? Ja, ik denk dat het 1,5 jaar geleden is. Oké. Wacht ik. Ik weet het even niet precies. Maar toen had ik wat, een keer eerder al had ik wat mensen zien lopen. En op een gegeven moment waren ik die kwijt, die volg ik al even. En die waren er achter het huis geschoten. En, is dat hoes ja. door rechts? Nee, links hier. Achter het kapelke? Ja. Er woont een man alleen, wat oudere man. En die waren ten af, die kwamen die weer achter het huis uit en toen zie ik die gevolgd. Dan heb ik ze halt toegeroepen, zijn ze er tussenuit gerend. En toen hebben we die gevolgd met de buurtpreventie-app. En dan hebben we er eentje op Steegspeelweg hebben die gepakt. Heeft de politie die opgepakt. Ja, inbrekerspullen bij. En een paar maanden later had ik weer iemand gezien. En toen zag ik daar licht aan door de rolluiken 's winters. In de avonduren. En een zaklamp schijnen. Ik denk, hé, daar zit er iemand binnen. En toen weer op de buurtpreventie-app en politie gebeld. En die hebben ze er ook eentje gepakt met de hond. Die zat er verstopt. Dus. Die had een hond bij zich? Nee, de politie had al. De politie had al? Oh, dus die had zich verstopt? Ja. En de politie had een hond bij zich? Ja, nu zoeken ze hem. Dan gaan ze hem wel halen. Hé, maar dan werkt die preventie-app, die werkt geweldig. Ja, dat werkt goed. Ja. Als er hier verdachte personen rondlopen, dan maken we vaak een foto of een filmpje en dan gaat het op de app. En dan houden we die mensen een beetje in de gaten. Is zo'n app ook de verleiding om er ook allerlei onbenulligheden in te Nee, dat doen we dus zetten? bewust niet, want ik beheer die app. En zet er iemand wat onbenulligs in, een duimpje of net wat, hup, dan move ik die gelijk eruit. Oh, dus ze kregen niet eerst een waarschuwing? Ja. Ik gooi ze eruit en dan voeg ik ze een week daarna weer in en dat is de waarschuwing. Oké. Doen ze nog een keer, dan gaan ze eruit. Oké. Ja.
Geen gesodemieter, geen Nee, er flauwekul. komt geen alleen serieuze dingen. Alleen dingen die met de Ja. veiligheid te maken Ja. hebben, die Ja. van de buurt echt veel Ja. belang zien. Ja. En daarna is het rustig gebleven? Ehm, ja, sinds die tijd is het redelijk Ja, rustig. afgezien van, het Ja, vandalisme. Ja, vandalisme dan Maar een beetje. gaat zoiets dan ook nog in de app rond? Zo van, heb je misschien nog iets gezien Ja, dat van... hebben we wel eens gedaan, maar dat... Ja, zeg het maar, ik weet het niet. Gebeurt zoiets dan 's nachts? Ik was er niet bij. Anders had ik het geweten. Want waar stond het uit toen dat Hier gebeurde? links aan de hoek. Oké. Net achter de struiken. Stond hij toen. Ja, Dus de wet niet precies wanneer dat gebeurd is. ja donderdag of vrijdagavond dacht ik zo, maar weet ik niet precies. Maar ja, stond geen naam op, hè. Is dit dan iets wat ze nog meldt bij de politie? Nee, of zo? wat Nee? moet je dan, ja, Ja. kan je wel melden, maar daar kunnen ze verder niks mee. Dus, Nog even iets over dat geval met die boeven. Dat is dan wel alert wie de politie erop reageert. Want die ja, werden dan ja, misschien nee, wel- maar als je zegt dat je met 5 man het huis omsingeld hebt, dan worden ze wel wakker hoor. Dan zijn ze er zo. Ja. Maar dan krijg je dan van de politie nog een Tip? Ja, buiten blijven. Nee, maar binnen zo van, hé jongens, goed bezig, Ja, je ze hebt het hebben goed ons, voor de elkaar. burgemeester is 2-3 weken later op bezoek geweest, heeft een bezoekje gebracht, koffie gedronken en bijgepraat. Dat was heel gezellig. Ja, Zo kennen de zaak. ja zo kan het ook, ja. Zo huurt het ook. Hoe lang woont ze al? Ik, Ja, mijn hele leven. is dit een eindelijk hoes? Ja, Hoe lang geleden ben je geboren? ik 1969. Oké. Nou, zien we ongeveer even oud. Nou, Maar dit heeft uiteindelijk het bedrijf overgenomen? Of ja, is- ja ik heb nog een bedrijf. Maar wat voor... Maar hier niet meer. Hier heb ik het varkensbedrijf gesloopt, Ja? gedemonteerd en gesloopt. En hier heb ik nu 2 bouwkavels, woningbouw. Aha. Ja. Dus dat is van een... Dus een modderbestemmingsplan, denk Is ik. gewijzigd. Ja. Is gewijzigd? Ja. Heeft dat lang geduurd? Ja, een paar jaar, ja. Ja, dat Maar duurt ik- even. Maar Leon, ik ben volgens mij iemand van de lange nooien. Als ik tegen ergens een vastbiedt, want zo komt ze ook niet over. Best wel iemand nou, sommige dingen duren gewoon langer. En ja, door de ervaring weet je dat. Ja, het is nou eenmaal zo. Maar ik had in zoverre geen haast, want ik kon zat fruit, hè. Ik kon zat fruit met mijn werk, dus ik ga er geen... het bestemmingsplan is nu een half jaar, denk ik, goedgekeurd. Dus ik heb nog geen haast, hè. Dus dit moet nog eens allemaal weg. En dan die zand moet ik zeven. En dan is die... Dus hij stond eigenlijk het oude bedrijf. Een gedeelte van mijn bedrijf, Ja. één locatie. Ik heb een andere locatie, heb ik daar links van die rook, zeg maar. Kijk even op de buurt, hè? Nou, dat is Paul Geurs. Of is dat een haspel? Nee, dat is rook. Oh. Dus die boomteler zou wel die heeft vergunning. Oh, die heeft vergunning om Denk het hem te stoken. Denk Oké. het wel, verwacht. Maar goed, dus links van de rook, daar heeft Ja. ik nog een andere... Ja, heb ik een vleesvarkensbedrijf, ja. Oké. Ja. Dus de best varkensboer Ja, en... Of is dat die een fulltime... dat is nou, niet fulltime, maar dat is niet mijn basiswerk, ja. En verder is het, ja, je ziet het, hè, ik heb werk zat. Maar hoe kan ze een varkensbedrijf hebben, Leon, en geen fulltime varkensboer zien? Want de boeren die ik ken, die hebben de handen vol aan hun Nou, boerderijbedrijf. Nee, dat hoeft niet per se. Hè. Nee? Als je fokvarkens hebt, wel, dan heb je vaak de hele dag werk. Maar bij je vleesvarkens heb je niet de hele dag werk. Dus dat is voeren en... Ja, nazien, controle. Hebben ze er camera's hangen? Dat is op die telefoontje? Nee, nog net ik niet. veel. Nee, Nee, oh, nog net Oké. niet. Maar ze zegt nooit. Ja, tegenwoordig komen de raarste verhalen tegen. Dus ja, het is bijna verplicht om alles ook met camera's te bewaken. Ja. Ja. Maar ik denk dat dat nog niet hoeft, maar... En wat wordt dat? Dat, ja, manscaven, hè. Nee, gangen weg. Nee, mijn werkhok werd dat. Ja. Werkhok in de zin van? Ja, ja.
Hobby's? Ja, of, hobbywerkplaats, ja. wat zien die hobby's dan? Ja, sleutelen en wat opslagen. Ja, ik heb te weinig ruimte hier. Ik had hier ook een garage bij. Ja. En achter het huis nog, dat is allemaal gesloopt, dus dan Ja. moet ik een beetje terugbouwen. Hè. Ah, ja, ja. Dus Die ruimte is er dan toch nodig, maar de sleutelen, dat leed ik wel. ja, dat hoort er ook bij hoor. Als je, ja, ik probeer zoveel mogelijk 6 dingen zelf te doen, dus daar zit dat ook bij. Heb ze dat van Toezoek ook meegekregen? Nee, helemaal niet. Niet? Nee, helemaal niet. Dat heb ik aangeleerd. Hij is vroeger ook verkers. Ja, ik heb Ja? mijn hele leven al in de varkenshouderij gezeten. Ja. Vanaf welke leeftijd best ik toen mij gaan helpen? 16. Eerder nee. Jawel, 16 ben ik in de maatschap gekomen. Oké. En ik denk al van ja, vanaf de 10 werk ik al in de varkens dus. Ja. Ja. Dat ze het al die jaren is voorgehouden, Leon. Ja. Want dan ga je ze door nou ja, vooral... Ja, maar het is niet, je kunt er niet van het ene moment op het andere moment uitstappen. Hè. Je staat een kapitaal aan spullen, dus Ja. je kunt niet zomaar uitstappen. Hè. Dus als je binnen een baas werkt, dan zeggen van hey, Pietje belt of ik toch kan komen werken, Ja. dan kunnen we gewoon switchen. Ja. Even opzegtermijn van 2 maanden en je ziet weg. Maar als je iets hebt staan waar je bij woont, dan kun je niet zomaar zeggen van dit laat ik varen. maar is het nog dat- wel leuk? Ja, het is nog wel leuk, maar minder leuk dan 30 jaar geleden. Ja, zeker. Dus als er iemand langs Qua je komt, regels, is het van, regelgeving en zo is het echt veel meer geworden. Hè. Dat is Ja. echt, als er iemand langs u komt en zegt van ik wil die bedrijf overnemen, dan... och. is nog niet de intentie, maar wie weet. Kan zo gebeuren. En wat zou je dan gaan doen? Ach, ik verveel me niet gauw. Ik kan van alles. Dus. Woont ze alleen? Nee. Heeft ze een gezin? Ja, vrouw, 3 kinderen. En dat woont allemaal hier? Ja, nog wel. Wat nog wel? Ja, dan al ze alweer bijna 18, dus. Ja. En die bouwkavels, Ja. blijven die in de familie? Nou, eentje doe ik wel in de verkoop, maar dat eentje denk ik dat ik zelf wel.